Hallo allemaal, vandaag is de dag van de tennis. Tennis. Ja, laten we eens tennisrackets tekenen en een tennisbal. Doe je mee? Ja, vandaag wil ik het met jullie tennis gaan tekenen. Ja, tennis. Volgens mij hebben we alles bij sport. Alles iets met tennis gedaan. Nou, laten we eerst eens beginnen met zo'n bal. Een ronde bal. Kijk, daar is op geoefend, hè, cirkel. Daar loopt een lijn overheen, tenminste, ja. Even kijken hoor, zo. Zo, dat is de lijn op de tennisbal. Eigenlijk is dat een dubbele lijn. Nou, die lijn is dan wit. En het tennisballetje is geel pluizig. Mijn hond vindt het fantastisch om mee te spelen. Hij heeft wel wat schaduw aan die bal. Zo. Goed, de tennisbal. Hoe ziet zo'n tennisracket er dan uit? Ja, dat is dan weer een ovaal. Zo. Dat is van metaal. Nou, hierin zit een maas, een soort net, zeg maar. Nog gespannen koordjes. Ik weet eigenlijk helemaal niet waarvan dat is gemaakt. Zo. Dat is natuurlijk om die bal te mappen. Zo. Er zit er natuurlijk ook nog een handvat aan. Zo. Is ook vrij lang. Eigenlijk nog wat langer, maar ja, het past niet meer op mijn velletje. Ik geloof dat ik ook iets moet uitzoomen, want anders zien jullie. Oh, dat is inzoomen. Ik zal iets uitzoomen. Zodat jullie het uiteinde ook zien. Dat loopt weer net iets uit zo. En ik zeg al, dit hand het is iets langer in het echt. Maar dat past weer net niet op mijn velletje. Zo. En dat zit zo gewikkeld. Er zit een wikkel omheen in ieder geval. Zo. Nou, dit is dan vaak donker of zwart. Metaal. En ook dit tennisracket zelf is zwart metaal meestal. Ik zie dat mijn stift alweer een beetje begint op te raken. Ik heb de afgelopen jaar best wel wat stiften zo versleten. Aan de tekeningen. Zo. Een tennisracket. Nou, dan geven we die bal nog even wat vaart mee zo. Die komt vanaf de tennisracket. Voilà, tennis. Ja, tennis speelde natuurlijk met z'n tweeën of met z'n vieren. Dat kan ook. Twee tegen twee dan. En ja, die bal die moet over een net heen. Nou ja, dat net dat hangt dan in het midden. Dan heb ik zelf alleen gevolleybald. Dus ik weet eigenlijk niet of zo'n tennisracket er een beetje op lijkt. Of mensen zo net. Ja, dat is. Er zitten ook van die.
het gaas zo in, zodat de bal daar niet doorheen kan. Volgens mij is dat veel fijner dan bijvoorbeeld bij volleybal. Zo. Opgespannen zo. Hopla. En dan moet die bal die moet er natuurlijk overheen naar het andere vak. En zien dat je binnen het vak slaat en dat de grond raakt, dan heb je een punt. Ja, tennis. Ga zelf ook eens bijvoorbeeld je eigen sport uittekenen. En dan zie ik jullie morgen in de volgende video. Tot morgen.